De scholen, de peuterspeelzaal, het kinderdagverblijf en het consultatiebureau in Veenwouden werken met een doorlopend meertalig beleid. Dit houdt in dat er vanaf de geboorte van een kind tot aan de middelbare school al heel bewust omgegaan wordt met het aanbieden van Nederlands, Fries en Engels. We hebben OLIS, maar al die verschillende instanties, met het consultatiebureau, met de binnenopvang, met Pieter Bartelsplak en de basisschool en de bibliotheek. En daardoor hebben wij een teruggaande linie. We gaan praten OLIS met elkaar. Kortom, we weten een soort van elkaar. En daardoor kun je met elkaar het beste eruit halen wat erin zit wat betreft de taalontjouwing van de band. En aan het eind van de basisscholen dan hebben wij de verzorging met al dat de fundamenten van het taalgebouw van het band staan. In de gemeente Dantemadiel begint de aandacht voor meertaligheid al op het consultatiebureau. Bij de consulten wordt er gesproken over de taal thuis. De verpleegkundige geeft daarbij de folder boekenprep mee. Daarin wordt geschreven over de voordelen van het voorlezen aan een kind met de bedoeling de taalontwikkeling te stimuleren. Boekjes ben gewoon heel belangrijk. Ja. Ik ben daarin van de tijd, dus het is nou misschien nog net direct mijn boek op de schoot zitten, maar toch is het wel heel belangrijk om ze dan in de van de tijd bandjes wat vaak te lezen, zodat ze gewoon over de taal leren, mooie plaatsjes zorgen. Nou ja, dit is dan ook een boekje, maar meer in de vorm van die dead baby's aan ze wat me kennen. He? Dat knispert, maakt het geloe, het is belangrijk. He? Mooie kleurtjes en zo. Dus, nou goed, deze kist in ieder geval meenemen. Ja, hartstikke leuk. Ja man, lekker op bed. Doen we de sliepzak even aan. De broek even uit. Doen we die sokken uit. Op het kinderdagverblijf wordt gewerkt met leidsters die altijd in hun eigen taal tegen de kinderen praten. Met andere woorden, één persoon praat of Fries of Nederlands tegen alle kinderen. Voor jonge kinderen is dit de meest natuurlijke manier om een duidelijke scheiding in de talen aan te brengen. Omdat kinderen vaak vanaf de geboorte op het kinderdagverblijf zijn, leren ze al vroeg beide talen kennen. Voor een goede tweetalige ontwikkeling ligt de nadruk in de voorschoolse periode op de minderheidstaal. In dit geval het Fries. Zullen we in Nederlands zingen? Nederlands, jongen? Ja. Fruit op eten, fruit op eten, eet maar op, dat zal lekker smaken. Op kinderdagverblijf De Luchtballon werken ze op dit moment met het thema water. De ruimte is helemaal op het thema ingericht en aan de hand daarvan worden er verschillende activiteiten gedaan, zoals voorlezen, zingen en knutselen. Hier gaat het al wat makkelijker dan op school vaak. Want daar gaan ze echt onderwijsgericht ding die ze met de band doen. Hier is het toch gewoon al je boadjes onderwijzen en jongen of prutters jongen eigenlijk, het Fries Nederlands. En als ze goed Fries praten kennen, dan praten ze echt beter Nederlands. En andersom natuurlijk ook. En daarbij komt ook nog dat de tweede en vierde taal makkelijker te leren is. Nog een voordeel is dat ze de band leren omdat de taal likwaardig binnen. Dat de ene net beter is op de oren en dat het gewoon hetzelfde is. Om de vorderingen van de kinderen over te dragen als ze naar de basisschool gaan, vullen de leidsters het overdrachtsformulier in. We zeggen naar het band hoe het met 3 jaar wie en met 3 jaar en 9 maand. Dus ik krijg dat ze naar school gaan. En daar zit dus echt kapje onder als het band dan echt Fries versteert of praat. En wat het verschil met 3 jaar wie en 3,9 hier dan. Dat formulier vullen we in en dat die houden we met de ouders mee. En die kunnen het dan op school inleveren. Pas, spetter, lekker watje in het wetter. In de voorschoolse periode is het belangrijk dat de nadruk op de minderheidstaal ligt. Op deze manier krijgen Friestalige kinderen een goede basis in de moedertaal, waardoor ze makkelijker een tweede of een derde taal kunnen opbouwen. Dat blijkt uit internationaal wetenschappelijk onderzoek. Nederlandstalige kinderen komen op deze manier al vroeg in aanraking met de Friese taal. Bij peuterspeelzaal Jodocus wordt er vaak gewerkt met de methode de Songlaise riegen. In
Die methode werkt aan wetenschapontwikkeling en aan begrippen. Als we er hier wat bij belutsen, dan krijg ik een tweetalige themabrief mee, met versjes en de begrippen met wie een werkje. En wie kweekt dan de ben dat zijn vrucht nou werkt, dat er echt duidelijker voor wil mij. Hé, en wat is dit? Rietjes. Rietjes. Maar je misschien met ik moet rietjes keer. Met te drinken. Nee, maar is dat zin. Dat ken ik ook. Ken ik ook. Ken ik ook. Doe maar het straks ook even zien. Dan pakken wij een skeerrietje. Ja, het Nederlands had hier ook een heel belangrijk plakje. Ik doe Nederlandse boekjes, Nederlandse versjes, jongen. De ben leren Nederlands van elkaar. En we hebben ook Nederlandse stagiaires. Friese kinderen zijn gevoelig voor de status van het Nederlands en willen deze taal ook graag aanleren. Kinderen tussen de 3 en 4 jaar beginnen in hun rollenspel te experimenteren met een tweede taal. Zo praten deze Friese kinderen als dokter en patiënt Nederlands tegen elkaar. Jij bent een beetje, oké? Ik ga maar met jou in. Ik ben een baby. Dan gaan we verder met jongen. Klap, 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 wat hoor ik daar? Oh, wat zijn mijn handen maar. Op de 2 basisscholen de Frissel en de Dr. Teun de Vrieskwallen in Verwoerden gaat de methode van het drietalige beleid intensief verder. De juf van groep 1 en 2 van de Teun de Vrieskwallen praat heel bewust Nederlands tegen de kinderen, omdat vandaag de Nederlandse dag is. En ik neem natuurlijk Een truitje mee. Een t-shirt van je mam. Wat zeg je nou? Van je mam. Van je mam. Is dit ook niet goed? Nee! Ziet ze, wat is dit dan? Een jongensje. Een jongensje. Kinderen die goed onderwijs hebben gekregen in hun thuistaal presteren beter in de ontwikkeling van een tweede of zelfs een derde taal. In Friesland gaat het dus om leerlingen die Nederlands en Fries als thuistaal hebben. Maar het kan ook andersom. Als Fries de voertaal van de dag is, zoals vandaag het geval is op de Frissel. Leukje viert hij jeetje, je wordt straks om 10 horen. Komt ben. Kaartjes wat. Het gescheiden aanbieden van talen is, naast een taalrijk aanbod, de belangrijkste voorwaarde bij het halen van een optimale prestatie bij de ontwikkeling van 2 of 3 talen. De leraar moet zich dan ook consequent houden aan de taal die op een bepaald moment de voertaal is. Kinderen moeten namelijk goed weten wanneer welke taal gebruikt wordt. En als jullie hoort we naar de blauwe kaartjes. En waarom is dat eigenlijk, Dirk? De themamap is een belangrijk onderdeel van de manier van lesgeven. Aan de hand van de map werken de groepen 1 en 2 met thema's. De volgorde daarvan ligt niet vast en wordt door de leraar zelf ingevuld. De themamap is de voorloper van Studio F, de Friese taalmethode waarmee wordt gewerkt vanaf groep 4 en hoger. De voordelen zijn dat de band op 1 dag 1 taal onweer krijgen, dus de hele dag consequent die taal leren. En dat is heel duidelijk voor de band, dat ze net in verwarring komen. Geen 2 talen door elkaar halen. Dan leren ze de taal beter. Naast de voorschoolse opvang, het consultatiebureau en de basisscholen is de bibliotheek een belangrijk onderdeel van het doorgaande meertalige beleid in Dantemediel. Een medewerker van de bibliotheek zoekt geschikte boeken uit in het Engels, Nederlands en Fries, die de meesters en juffen weer kunnen gebruiken. Nou, alsjeblieft, en ik hoop dat je me wat kan kennen. Ja, dankjewel. Groep 3 van juf Suzanne van der Frissel kijkt naar een uitzending van Witwat. Dit gebeurt in het kader van het doorgaande taalbeleid van Studio F. Naar aanleiding van de uitzending haalt de juf de verwerkingsbladen van de Witwat-website en gaat de groep aan de gang met het onderwerp van de week. Ook op de computer wordt gewerkt met opdrachten uit de Witwat-reeks. Het is een heel interactief programma over een meisje wat ook hier in de omgeving woont, volgens mij, Sint-Anne of zo ergens. Maar ze gaat bij de scholen langs en ze probeert daar aan groep 3 of aan groep 4 te vragen van wat is jullie Witwat-vraag? En die vraag probeert zij op te lossen. De bedoeling is dat zij op een hele speelse manier met het Fries in aanraking komen. En niet alleen daarna luisteren en kijken, maar daar daarna ook iets mee doen.
in gesprek gaan met de juf, met elkaar. En een beetje de verwerking op papier ook. In een goed opgezette, doorgaande taallijn leren de kinderen eerst lezen in het Nederlands. Het aanvankelijk lezen. Als ze dit beheersen, komt het technisch Fries lezen aan de orde. Aan het begin van groep 4 wordt gewerkt met het Bregenboekje van de leesprep. Leesbregen die jouwt een protte aandacht eerst aan de loeden, de Frieske loeden. Dus de oe, de e met je dakje, de u met het streekje erop, de a met het dakje erop. Want die hadden bijna net hoor. Ze hadden wel alle Nederlandstalige klanken, loeden houden, maar de Frieske nog net. En om goed lezen te kennen, moet ze eens die loeden eerst wel even aanbeen hebben. Daarna kunnen we dan teruggaan, wat ze een beetje lezen kennen, met Studio F. Studio F is een Friese taalmethode waarbij kinderen in 4 verschillende niveaus ingedeeld worden. Beginnen bij kinderen die de taal alleen maar verstaan, tot kinderen die het ook spreken, lezen en schrijven. Maar niet alleen bij het werken met Studio F wordt Fries gesproken. Op een 3-talige school is Fries tijdens verschillende dagdelen de voertaal. Dan wordt in alle situaties consequent Fries gebruikt. En in de hogere groepen wordt ook Engels gesproken. Bright, it's really bright. What does closest mean? Dichtbij? Yeah. The closest to the furthest away. This one's a long way away. Het Engels is een belangrijk onderdeel in de hogere groepen van de 3-talige basisscholen. Daarbij wordt gebruik gemaakt van de zogenoemde Native Speaker English. In de groepen 7-8 krijgen de leerlingen 1 dagdeel Engels als voer- en instructietaal. De persoon voor de klas spreekt vlot en correct uitgesproken Engels. Hierdoor bouwen de leerlingen in die taal een enorme woordenschat op. Nou, ik denk dat kinderen op moeten groeien in hun eigen taal, in hun moedertaal. Dus in dit geval in het Nederlands of in het Fries. En het Fries hangt af. Soms is de een Nederlands, de ander Fries. Dan wordt er Engels toegevoegd. Ik denk dat het heel goed is omdat zoveel in het Engels is. Via de televisie, computertaal. Dus ik denk dat het heel goed is om het in 3 talen te doen. En bovendien, kinderen pikken het heel snel op. Eerder dan volwassenen. Dus geen enkel probleem. Ik denk dat het voor hun taalontwikkeling heel goed is. Ik denk dat het heel goed is dat Ben in een rijke taalomgeving opgroeien. Hier bij het Pjotterbattersplak en de Benopvang het Nederlands en het Fries. Straks bij de basis kwam het Engels erbij. Daarmee pakken ze letterlijk nog weer heel makkelijk een orentaal op. Nou, wat een rijkdom is dat. Ik denk dat het ook gewoon voor Ben in deze tijd heel goed is om meerdere talen te leren. Met de grenzen die dan hier beginnen. Het had natuurlijk veel meer kanten dan alleen nog dit stukje. En om daar heel jong mee te beginnen, ik denk dat dat goed is. Het lijkt me heel erg leuk. Voor de kinderen ook, dat ze wat meerdere talen leren dan alleen het Nederlands en het Fries. En het Engels erbij is heel belangrijk, denk ik, voor later ook.